الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'ala के फजल से इंशाअल्लाह ताला De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft de aandacht gevestigd op het feit dat de Jalsa puur religieuze doeleinden heeft. Dit is een bron om de genoegen van God, de Almachtige, te verwezenlijken. En vanuit dit perspectief stijgt het belang van de Jalsa nog meer. Mensen komen niet naar de Jalsa voor hun eigen persoonlijke belangen of voor de wereldse genoegen. En als iemand dat doet, dan verspillen en supprimeren ze hun eigen spirituele beloning. Dus de oprechte en toegewijde mensen die zich gewijd hebben aan de gasten die naar de Jalsa komen, moeten onthouden dat ze geen gewone gasten zijn. In feite, dit zijn de gasten die de oproep hebben beantwoord van het systeem die de kalif van de tijd heeft gevestigd. Vooral in de Jalsa van Groot-Brittannië komen er veel mensen om aan de gelegenheid deel te nemen van deze spirituele sfeer van de Jalsa. Om deel te nemen in de geestelijke, intellectuele, spirituele en religieuze programma's. Daarnaast ook om de zegeningen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, te ontvangen en om de kalif te ontmoeten. Kortom, de passie van de deelnemers van de Jalsa wordt in geen enkele wereldse relatie gevonden. In deze richting trekt de beloofde Messias, vrede zij met hem, onze aandacht in de algemene voorwaarden van de beit. Vandaar dat de gasten die naar hier komen een bijzondere status en belang hebben. Zodanig stijgt ook het belang van de mensen die deze gasten dienen. Alle werkers moeten ervoor bidden dat al hun werken en taken op een uitstekende manier worden uitgevoerd. Al onze taken worden door middel van God verwezenlijkt en niet door middel van de bekwaamheid en inspanning van iemand. Het gebed is dus zeer belangrijk om de genade van God te krijgen en dit mogen we niet vergeten. Begeleiding en richtlijnen voor de werkers en gasten op de Jalsa. In het licht van de Heilige Koran en voorbeelden, karakter en gebeurtenissen van de Heilige Profeet, vrede zij met hem, en van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Met de genade van God begint de Jalsa Salana, de jaarlijkse bijeenkomst van Groot-Brittannië, volgende week vrijdag. Heel veel voorbereidingen hebben al plaatsgevonden in Jalsaka in Hadikatul Mahdi, de site waar de Jalsa wordt gehouden. En de gasten beginnen al aan te komen. Mogen God iedereen die naar de Jalsa reist voor de zegeningen, reis vergemakkelijken en hun veilig naar hier brengen. Mogen God ook de mensen die er al zijn beschermen.
Door de verslechterende situatie van de wereld is men bezorgd voor de reizigers. Hoe dan ook, onze gebeden zijn niet alleen met de Ahmadis, maar ook met de rest van de wereld. En wij bidden dat zij met vrede in deze wereld verder leven en de verlichting van de beloofde Messias, vrede zij met hem, kunnen bereiken, die God de Almachtige voor hun in deze tijdperk heeft gestuurd. Onze regelingen van deze jaarlijkse bijeenkomst worden uitgevoerd op vrijwillige basis. Verwijzend naar dit vestig ik een week voorafgaand aan de Jalsa de aandacht van de werkers op hun taken en werken. Op dit moment zou ik met betrekking tot de werknemers iets aan de werknemers willen zeggen. Gastvrijheid is een zaak die niet alleen relevant is voor de vrijwilligerswerkers op Jalsa, maar ook relevant is voor de mensen die de gasten van de Jalsa opvangen in hun eigen huis. In feite moet een ware gelovige de gasten ook in normale omstandigheden beschouwen en respecteren. Maar vandaag zal ik de nadruk leggen op de gastvrijheid tijdens de Jalsa. Zoals ik al zei, komen de gasten van de Jalsa hier naartoe, louter om religieuze doeleinden. Het bijwonen van Jalsa moet ook alleen om religieuze redenen zijn. En door deze religieuze doel stijgt het aanzien en betekenis van deze gasten in het bijzonder. Vooral als je kijkt naar hoe de beloofde Messias, vrede zij met hem, de aandacht heeft gevestigd op het feit dat de Jalsa puur religieuze doeleinden heeft. En dat dit een bron is om de genoegen van God de Almachtige te verwezenlijken. En vanuit dit perspectief stijgt het belang van Jalsa nog meer. Mensen komen hier niet naar de Jalsa voor hun eigen persoonlijke belangen of voor de wereldse genoegen. Als iemand dat doet, dan verspillen en supprimeren ze hun eigen spirituele beloning. Dus de oprechte en toegewijde mensen die zich hebben gewijd aan de gasten die naar de Jalsa komen, moeten onthouden dat dit geen gewone gasten zijn. In feite, dit zijn de gasten die de oproep hebben beantwoord van het systeem die de kalif van de tijd heeft gevestigd. En die zich hebben verzameld voor de wil van God. Vooral degenen die van buiten het Verenigd Koninkrijk naar de Jalsa komen, zijn de gasten die met heel veel zorg en toewijding en door meer dan ze kunnen veroorloven uit te geven, van heel ver naar de Jalsa reizen om deze reis zegeningsvol te laten verlopen. De liefde van het kalifaatschap motiveert hen ook dat deze reis het mogelijk maakt om de kalif van der tijd te ontmoeten. Gasten komen uit verschillende landen, waaronder de nieuwe Ahmadis als de langtermijn Ahmadis. Wanneer ik de liefde, affectie, devotie en toewijding voor het kalifaatschap in hun ogen zie, dan versterkt mijn gevoel van dankbaarheid aan God. Hoe ontwikkelt Allah, de Almachtige, zo'n liefde in de harten van de gelovigen? Dit is onmogelijk door de menselijke inspanningen. Dit is doordat God, de beloofde Messias, vrede zij met hem, in dit tijdperk heeft gestuurd en na hem dit systeem van het kalifaatschap heeft opgericht. Opdat de wereld verlicht kan worden met de ware en echte leer van de islam, zodat de boodschap van islam, van affectie en liefde in heel de wereld kan overgebracht worden. En zodat de wereld geïnformeerd kan worden dat de wereldvrede nu helemaal toevertrouwt op islam. Dit zijn dus de zaken die de mensen te weten komen, leren en zien tijdens het bijwonen van de Jalsa.
Dit is de reden waarom de mensen van het kalifaatschap houden. Nu zijn er zelfs op de Jalsa van Duitsland aanzienlijke aantallen van landen vertegenwoordigd of aanwezig, om de kalif van de tijd te ontmoeten. Vooral in de Jalsa van Groot-Brittannië komen er mensen in grote aantallen om gelegenheid te nemen van deze spirituele sfeer. Om deel te nemen in de geestelijke, intellectuele, spirituele en religieuze programma's. En om de zegeningen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, te ontvangen. En om de kalifaatschap te ontmoeten. Kortom, de passie van de deelnemers van de Jalsa wordt in geen enkele wereldse relatie gevonden. In deze richting trekt de beloofde Messias, vrede zij met hem, onze aandacht ook in de algemene condities van de beit. Vandaar dat de gasten die naar hier komen een bijzondere status en belang hebben. Zodanig stijgt dus ook het belang van de mensen die deze gasten dienen. En door het begrijpen van deze geest bieden de leden van de gemeenschap zich vrijwillig aan voor het dienen van deze gasten. Mensen met een hoge positie gezien in de wereld, met een hoge inkomen, worden belast met de taak van het koken van voedsel in grote potten, het bakken van brood en dergelijke andere taken. Ze worden soms zelfs ook de taak van het schoonmaken van toiletten gegeven. En zij doen deze taken met plezier, omdat deze dienst hen de ontvangers maakt van talloze gebeden. Hun dienst wordt ook een bron van tabligh, wat prediking betekent, voor de mensen buiten de gemeenschap. Zelfs kinderen die drinkwater aan het serveren zijn aan de gasten in de Jalsa, zijn een bron van stille prediking. Hun dienst vertelt de wereld dat wij niet degenen zijn die wanorde creëren. Wij zijn juist de mensen die zowel fysisch als geestelijke water aan de wereld faciliteren. Dus het belang van de gast verhoogt het belang van de gastheer. En dit is iets dat we nergens anders in de wereld terugvinden. Dus het zijn de gelukkige en fortuinlijke werknemers die zich vrijwillig inzetten voor de gasten, om hen op deze manier te bedienen. En dus de tevredenheid van God de Almachtige te bereiken. Ook in de Heilige Koran heeft God de Almachtige groot belang en betekenis gegeven aan de gast en gastheer. Wanneer de kenmerken, kwaliteiten en status van Hazrat Ibrahim, vrede zij met hem, worden beschreven, wordt ook zijn gastvrijheid speciaal erbij vermeld. Dus de mensen die hun gasten onzelfzuchtig dienen en in plaats van zich met andere zaken bezighouden, bezorgd zijn voor de voorbereiding van hun gasten, op hoe ze het kunnen dienen. Dit zijn de mensen die een status en rang houden bij naderzien van God. Omdat ze begrijpen dat door het serveren en dienen van deze gasten de tevredenheid van God bereikt kan worden. En het genot van Allah is het ultieme dat zij kunnen bereiken en belangrijk vinden. Zij hebben hun doel niet in eender welk ander verlangen dan ook. Nog is hun doel om dankbaarheid uit te spreken. Kortom, vinden we geen enkele voorbeelden van zulke gasten
die alleen voor Gods wil reizen, zonder enig wereldlijke doel. Op dezelfde manier vinden we nergens anders zulke gastheren, die zo'n gastvrijheid aanbieden voor de wil van God. Ze zijn zelfs al dagen vooraf, voor de aankomst van de gasten, bezig met het uitvoeren van Wakari Amal, wat het verrichten van vrijwilligerswerk betekent, voor de faciliteiten van de gasten, door het bosgebied logistiek bruikbaar en bewoonbaar te maken. Zo'n mooie beeld zien we enkel en alleen in de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Ze doen dit omdat ze de imam van deze tijd hebben aanvaard in overeenstemming met het woord van God en zijn boodschapper. Vrede en zegeningen van God zijn met hem. De ervaring leert ons aan dat iedereen, man en vrouw, jong en oud, vrijwillig dient tijdens de jaarlijkse bijeenkomst. En dit doen ze met een bijzondere ijver. Door verslagen van de Wakari Amal van dit jaar heb ik vernomen dat jonge mensen die nooit eerder ervaring hebben opgedaan, zich vrijwillig hebben aangeboden voor Waqf Arzi. Huzur zei dat iemand die zich wil associëren met het gemeenschap en zichzelf Ahmadi wil noemen, erop moet toezien dat ze geen onverantwoordelijkheid mogen vertonen als het op werken voor de gemeenschap aankomt. Het is onmogelijk voor iemand die zichzelf Ahmadi noemt om niet te komen opdagen, om te komen helpen wanneer hem dit gevraagd wordt. Het is onze taak om hen goed te begeleiden en dit is de reden waarom God gebiedt mensen eraan om te doen herinneren, zodat de juiste begeleiding kan gegeven worden. Verandering komt inderdaad tot stand met de juiste begeleiding die op gepaste wijze wordt gegeven, samen met advies. Begeleiding is niet alleen nodig voor zwakke mensen die er geen aandacht aan besteden, maar ook zeer belangrijk voor nieuwkomers die niet veel weten over de werking van de Jamaat. Aan hen moeten de feiten verklaard worden over het dienen van de gemeenschap. Hoewel de meeste nieuwkomers goede voorbeelden volgen en omzetten in de praktijk en bij gevolg hun diensten aanbieden. Maar toch moet ieder op het belang hiervan gewezen worden. Zo ook bieden kinderen hun hulp aan. Ook hen moet op het belang van hun dienen van de Jamaat worden gewezen. En zoals ik al zei, zijn er vele jongeren die zichzelf hebben aangeboden bij het wijzen op het belang hiervan. Het is nodig hen de juiste begeleiding te geven, zodat zij de gasten optimaal kunnen dienen. Daarom dient dit hen steeds herinnerd te worden. Het is waarom Allah aanbeveelt. Maar ga door met het vermanen, want de vermaning helpt degenen die willen geloven. Aanbevelingen van Allah hebben altijd een reden. Het telkens herinnerd worden moet niet beschouwd worden als onnodige herhalingen. Velen vergeten zaken die aandacht vergen in weerwil van andere herinneringen. En verder doen herinneren helpt hen en sommigen herkennen dat doen herinneren nuttig is. Men mag niet vergeten dat er veel mensen zijn onder de Jalsa gasten die uit verre oorden komen.
En het dienen van reizigers is een plicht van een ware gelovige. Een zesde van de gasten op de Jalsa Salana van het Verenigd Koninkrijk komt uit het buitenland, inclusief het Verre Oosten, Pakistan, India, Amerika, Afrika, Zuid-Amerika enzovoort. De helft van de gasten komt uit steden van het Verenigd Koninkrijk. Ook zij worden beschouwd als gasten en reizigers. De reis van Londen naar Hadiqat al-Mahdi is voor sommige zieken en ouderen een zware reis. Elke plichtbewuste werknemer, man en vrouw, moet er zich van bewust zijn dat dit onze gasten zijn. En het hun plicht is hen optimaal te dienen en ze moeten zich hoffelijk instellen tegenover hen. Soms gebeurt het wel dat gasten het bij het verkeerde einde hebben. Maar wij moeten altijd onze plichten vervullen met geduld en standvastigheid. In de Heilige Koran heeft God ons een voorbeeld van een profeet gegeven, waaruit duidelijk wordt gemaakt hoe gasten bediend moeten worden. De begroeting van een gast moet nog warmer en hartelijker begroet worden. En goede wensen moeten hem overgebracht worden, zodat hij een veilig gevoel geniet. Onze gasten zijn niet enkel Ahmadi, anderen vereisen meer aandacht. Zij observeren hoe de Ahmadis de gasten bedienen en ook hoe zij zelf bediend worden. We moeten gasten altijd behandelen op een manier dat het een ware genot zou zijn voor hen. Net zoals wij onze eigen familieleden bedienen. We zouden hen met dezelfde vreugde moeten serveren zoals wij onze familieleden serveren. Enkel dan betalen wij contributie aan het dienen van hen. Ware ijver om te dienen kan worden vergeleken wanneer men dit op dezelfde manier doet met mensen die geen bloedverwanten zijn. Er moeten zoveel mogelijk middelen en inspanningen ingezet worden om de best mogelijke gastvrijheid te bieden. Op deze niveau moet het management denken. De heilige profeet, vrede en zegeningen zijn met hem, was degene die goddelijke geboden meer dan iemand anders begreep en uitoefende. En dit heeft ons ertoe geleid dat we verplicht zijn onze gasten te bedienen. Hij zei dat gasten recht hadden op onze bediening. We merken vele voorbeelden uit zijn gezegend leven van gastvrijheid, waarin hij gasten bedient door zelf hun verantwoordelijkheid te dragen en ook door gasten te verdelen onder zijn metgezellen die zelf ook de verantwoordelijkheid op zich namen om hen te bedienen. Er is overgeleverd dat er eens gasten bij de heilige profeet Mohammed op bezoek waren. Hazrat Aisha vertelde dat er enkel genoeg eten en drinken voor de iftar bij hen in huis was. De profeet, vrede en zegeningen zijn met hem, proefde een beetje van het eten en bood het vervolgens aan de gasten. Alleen door zijn proeven van het eten alleen al werd het eten gezegend. En dus werden de gasten genoeg verzadigd door kleine hoeveelheid voedsel. Hazrat Mohammed, vrede en zegeningen zijn met hem,
En ook zijn metgezellen waren getraind in het bedienen van onbaatzuchtige gasten. Iedereen die geen probleem had, die leefde in comfort en met slaven, diende gasten te bedienen. Echte gastvrijheid is die uitgevoerd wordt op eigen verantwoordelijkheid en door zichzelf in moeilijkheden te werpen. De heilige profeet, vrede en zegeningen zijn met hem, heeft rechten van gasten ingesteld, waar elke gelovige zich dient aan te houden. Het was te danken aan zijn geestelijke en morele training dat zijn metgezellen zijn gezegend model volgden, die God behaagde. Een voorbeeld hiervan vinden we in volgende gebeurtenis. Hazrat Abu Huraira, mogen Allah tevreden zijn over hem, heeft overgeleverd dat er eens een reiziger naar de heilige profeet Mohammed, vrede en zegeningen zijn met hem, kwam en hem om eten vroeg voor zijn familie. Zijn familie had niets in het huis om te eten. De profeet vroeg zijn metgezellen wie zou zorgen voor die reiziger. En metgezel zei dat hij dit wel ging doen. Daarna leidde die metgezel de reiziger bij hem thuis en vroeg zijn vrouw de gasten van de profeet van God te dienen. De vrouw zei: we hebben niks in het huis, behalve eten voor onze kinderen. Nu, maak de maaltijd klaar, dim het licht een beetje en stuur de kinderen naar bed, zei de man. Dus de vrouw bereidde de maaltijd, dimde het licht en stuurde de kinderen naar bed. De metgezel en de man deden alsof dat zij mee aten. Maar in feite hadden zij de nacht doorgebracht met een lege maag, opdat de gasten zouden kunnen eten. De volgende dag, toen de metgezel aankwam bij de profeet, glimlachte Mohammed, vrede zij met hem, en zei: je daad van vorige nacht zijn welbehagen bij God. Tradities vertellen dat dit het moment is wanneer volgende vers werd geopenbaard. En zij geven anderen de voorkeur boven zichzelf, al verkeren zij zelf in armoede. En wie voor zijn eigen vrekkigheid wordt behoed, hij is voorzeker geslaagd. Uit 59. De metgezel en zijn vrouw hadden dit gedaan om een gast te dienen, aangezien het dienen van gasten een gebod is. Bovendien was dit een gast van de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem. En was het daardoor nog belangrijker om die gasten goed te bedienen. Dus wij moeten de dag van vandaag blijven onthouden dat de gasten die gaan komen eigenlijk ook gasten zijn van de ware beminnaar van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Het zijn mensen die hebben gereisd voor religieuze doeleinden. De doeleinden zijn nog steeds hetzelfde, maar de omstandigheden zijn anders. Wanneer werkers instaan voor gastvrijheid of andere diensten, wordt er niet gevraagd om de gasten mee te nemen naar huis. Mensen leven niet in de omstandigheden zoals in de tijd van de heilige profeet. Vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Zijn metgezellen, mogen Allah tevreden zijn over hen, waren vastbesloten om hun eigen te onderschikken, en ook al hadden ze weinig tot niks, ze zouden de honger van hun kinderen opofferen om te kunnen dienen. Maar hier bij ons wordt alles aan de werkers voorgesteld.
En er wordt enkel gevraagd om hunzelf in dienst te stellen. De rest van de voorzieningen wordt door de Jamaat gedaan. Zoals ik al zei, hebben jullie, de werkers, mannen, vrouwen en kinderen, het geluk dat jullie de kans krijgen de gasten van de beloofde Messias, vrede zij met hem, te dienen. En zonder al te veel hard werk enkel deze taak vervullen. Er wordt geen geld gevraagd en geen enkel ander soort offer is vereist. Toen er nog jalsa's, jaarlijkse bijeenkomsten, werden georganiseerd in Rabwa, offerden de bewoners hun huis en rust op voor de rust van de gasten. Ze boden huizen aan de Jamaat, zodat gasten hierin konden verblijven. Ook al was de langer steeds aanwezig, deze 8 à 10 dagen van de Jalsa namen sommigen schulden om zich om voor het eten en drinken van de gasten te zorgen. In ieder geval, de voorbeelden die de metgezellen, mogen Allah tevreden zijn over hen, hebben neergezet, zijn nergens anders te vinden. In dit tijdperk vinden we in de eigenschappen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, voorbeelden terug van gastvrijheid, die hij dankzij zijn volgzaamheid aan de heilige profeet, vrede zij met hem, heeft kunnen neerzetten, zoals het opofferen van zijn eigen rust en in de koude nacht doorbrengen zonder dekens. De juwelen van Hazrat Ahmad, mogen Allah tevreden zijn over haar, gebruiken om te zorgen voor het eten. Dit enthousiasme vinden we ook terug bij zijn metgezellen. Mogen Allah tevreden zijn over hen, die hun eigen rust onderschikten aan de rust van anderen. De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft dit ook gezegd over de Jalsa, dat zijn mensen hun eigen rust niet boven die van anderen mogen stellen. Integendeel, moeten ze offers maken. Een gebeurtenis staat genoteerd, verteld door de Heer Pir Sirajul Haq. Mogen Allah tevreden zijn over hem. Ik had in Charpai een soort bed van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Toen er gasten kwamen, gingen bepaalde personen op mijn bed liggen. Ik lag dan op de grond. Maar ik voelde hier geen enkele teleurstelling of spijt van. Sommigen gooiden mijn spullen zelfs op de grond en gingen op mijn bed liggen met hun eigen spullen. Op een keer gebeurde dit. Een vrouw meldde aan de beloofde Messias, vrede zij met hem, dat ik op de grond lag. De beloofde Messias vroeg waar de bed naartoe was. Maar dat wist zij niet. Hij kwam naar buiten, riep mij bij hem en vroeg waarom ik op de grond lag, terwijl het regenseizoen was en dat er overal slangen waren. Ik vertelde alles en zei dat het me niet uitmaakte, omdat ik vond dat het dienen van deze mensen mijn plicht was. Toen de beloofde Messias, vrede zij met hem, dit hoorde, ging hij naar binnen en stuurde hij een nieuwe bed voor mij. Enkele dagen bleef deze bij mij, maar toen gebeurde hetzelfde als bij de vorige. Dit gebeurde meermaals en iedere keer vertelde iemand dit aan de beloofde Messias. En hij bezorgde me steeds een nieuwe.
Toen iemand hem dit weer eens meldde, kwam de belofte Messias, vrede zij met hem, naar mij, na het Fajr-gebed, en zei dat ik het goed doe, want gastvrijheid is onze plicht. En iedereen zou dit moeten doen. Maar dat ik nu mijn eigen charpai ergens moest vastzetten en ophangen, zodat niemand eraan komt. Maulvi Abdul Karim begon hierop te lachen en zei dat er mensen zullen zijn die de bed alsnog zullen bemachtigen. Toen begon de beloofde Messias, vrede zij met hem, ook te lachen. बरसात का मौसम है और सांप बिच्छू का खतरा है। मैंने सब हाल अर्ज किया कि ऐसा होता है और मैं किसी को कुछ नहीं कहता। Dus zulke mopjes kunnen ook voorkomen bij gastvrijheid. ये सुनकर आप अंदर गए और एक Soms vertel ik een leuke anekdote onder de naam mop. In het Urdu betekent het woord latifa, mop, een leuke anekdote, goed gezegde, of een gebeurtenis met een diepe betekenis. Dit zijn allemaal betekenissen hiervan. Ik was eens naar de vertaling van een vrijdagpreek aan het luisteren en toen had de vertaler het mopje vertaald alsof het een wijze levensles was. Fouten bij vertalingen kunnen steeds voorkomen, maar in ieder geval uit deze mop leren we dat we onze spullen moeten beschermen. Nu zal ik een voorbeeld voordragen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, dat een les is voor alle werkers. Hazrat Sheikh Yaqub, mogen Allah tevreden zijn over hem, vertelde dat er veel gasten verzameld waren voor de receptie van de heilige oorlog. Ik vergat het eten van de beloofde Messias, vrede zij met hem, thuis. En ik had ook al aan mijn echtgenote gezegd, maar zij vergat het ook. Een groot deel van de nacht ging voorbij en na lang wachten vroeg de beloofde Messias, vrede zij met hem, naar het eten. We waren allemaal bezorgd, want de winkels waren reeds gesloten. Dus, we konden niet voor eten zorgen. We vertelden dit aan de beloofde Messias, vrede zij met hem, en hij zei dat er geen reden was tot paniek. En dat we eens moeten kijken bij de restjes. En dat er zeker wel iets zou zijn. Er waren inderdaad enkele stukken brood. En hij zei dat dit genoeg was. Hij at dit en dat was alles. Dus onze werkers moeten begrijpen dat het gebrek aan voedsel doorstaan moet worden en dit offeren voor de gasten. De Heer Sheikh Yaqub schrijft dat deze gebeurtenis op het eerste zicht misschien doodgewoon lijkt. Maar bij nader inzien getuigt het over de verbazingwekkende eenvoud van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Op dat moment kon de beloofde Messias vragen om opnieuw te koken. En iedereen zou dit met plezier doen. Maar hij vond het ongepast om hen op dat moment aan het werk te zetten. En hij zei ook niets over het feit dat hem geen warm en tijdig eten was opgediend. Evenmin vroeg hij de verklaring voor deze verstrooidheid, of werd hij hier kwaad over? Integendeel, hij stelde iedereen met veel blijheid gerust. Dus, als er zich ooit zoiets voordoet, moet deze gebeurtenis in gedachten gehouden worden. Dankzij de gunst van Allah is de meerderheid van onze werkers goed gemanierd en geven ze er niet veel om.
Maar soms zijn er ook enkelen die beginnen klagen. Zij moeten hier goed opletten. Maar de opzichthouders van elk domein of de werkers van het domein, eten en gastvrijheid moeten er ook voor zorgen dat er steeds eten aanwezig is, zodat de werkers, wiens dienst erop zit, tijdig kunnen eten. Een advies van de beloofde Messias, vrede zij met hem, die de werkers steeds aandacht aan moeten schenken over gastvrijheid, is als volgt. Ik probeer er steeds voor te zorgen dat de gast geen pijn heeft. Ik probeer ervoor te zorgen dat de gast de maximale rust krijgt. Het hart van een gast is zo breekbaar als glas. En het breekt zelfs bij een kleine botsing. Ik probeerde ook steeds met de gasten mee te eten, maar sinds de ziekte is toegenomen en ik ander eten moet, is dit niet meer mogelijk. Ook het aantal gasten is fors gestegen en door een gebrek aan plaats is er een verplichte scheiding. Iedereen heeft de toestemming over zijn pijn te praten en sommigen zijn ziek. Voor hen kan speciaal eten worden gemaakt. Dus we moeten onthouden dat we een gast nooit emotionele schade mogen bezorgen. Elke werker moet op elke plaats en elk moment hoge morele waarden tonen. Als iemand over zijn lijden praat, dient er geprobeerd te worden zijn lijden weg te werken in plaats van droog te antwoorden. Op het einde wil ik nog zeggen dat de werkers op verschillende domeinen veel vooruitgang hebben geboekt. Ze begrijpen hun werk goed en weten hoe ze alles moeten afhandelen. Maar soms zorgt te veel vertrouwen ook voor gebreken in de organisatie. Er moet wel vertrouwen zijn, maar dit neemt niet weg dat er steeds goede controles nodig zijn. En hierbij mag geen luiheid getoond worden. Ten tweede moet het domein van veiligheid zich zeer slim opstellen. De Jamaat boekt veel vooruitgang en bekendheid. De Jamaat beoordeelt elke foute gebeurtenis met veel moed. De dag van vandaag zijn er veel terroristen die de naam van islam zwart maken. De Jamaat beoordeelt deze steeds. Dus als er zulke dingen gebeuren, zal het aantal jaloerse tegenstanders ook vermeerderen. En hun pogingen tegen de Jamaat vermeerderen ook. Daarom moet dit domein zich nu al voorbereiden en niet de dag zelf beginnen met controleren. De taken moeten reeds verdeeld worden. Naast de sterke controles moeten de morele waarden ook steeds aanwezig blijven. Bij de controles moeten de werkers steeds goede manieren tonen en er mogen niet enkel kinderen aanwezig zijn, ook volwassenen en wijzen, om alles in het oog te houden. En het belangrijkste is dat alle werkers bidden dat ze hun werk tot een goede einde kunnen brengen. Onze werken gebeuren niet door iemands capaciteiten of pogingen, maar slechts dankzij de hulp van Allah. En voor het verkrijgen van deze hulp zijn smeekbeden heel belangrijk. En dit mogen wij zeker niet vergeten. Zo moeten wij allemaal, niet enkel de werkers, bidden dat Allah alle organisaties voor de Jalsa op tijd in orde brengt met zijn gunst. En alle faciliteiten voor de gasten voorzien kunnen worden. और सबसे बढ़कर ये कि ये सब काम करने वाले अपने कामों के आसन रंग में अंजाम पाने के लिए दुआ करें. हमारे सब काम किसी की काबिलियत
और कोशिश से नहीं बल्कि अल्लाह ताला की मदद से होते हैं। और अल्लाह ताला के फजल और मदद को हासिल करने के लिए दुआ बहुत अहम है, जिसे हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। इसी तरह हम सबको भी, कारकुनों के अलावा भी दुआ करनी चाहिए हर एक को कि अल्लाह ताला तमाम जलसे के इंतजामात उन्हें फजल से बर वक्त मुकम्मल फरमाए और हर तरह की मेहमानों के लिए सहूलियात मुहैया हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।